Simon. Ja? We zijn straks daar. Oh. We gaan even een rondje Chicago doen. Gewoon wat mooie B-roll maken, zoals dat heet. Speciale filmdag. Oh. Speciale filmdag. Nee, en natuurlijk ook heel erg genieten dat het gewoon kan. Wat wil ik nog iets zeggen? Wil jij nog iets zeggen? Ga vliegen. Dat is onze helikopter. Daar staat hij. Daar staat hij al hoor. Rooie. Woehoe. Chicago helikopter. Platformpie. Lekker brollen. Niemand weet wat het is. Gaan we goed naar mijn hoest. Ja, we gaan wat beelden schieten. Er hangt ook een GoPro voor op. Die beelden kunnen we niet laten zien. We gaan naar binnen en dit worden fucking epic beelden. Nu al, ik voel het. De zon is wel een beetje aan het verstoppen bij de wolkjes. Maar ja, gewoon goed. Woe, lekker brollen. At first I didn't think that I was cut enough to bleed. Then I saw my secrets getting swallowed by the sea. Through a telescope, I saw a diamond glow. How you brought me home, I guess I'll never know. With God as my witness, never had it so good. Jumping into love, fires into dry wood. Started up as nothing, now it's good and it's all on you. With God as my witness, never had it so good. Jumping into love, fires into dry wood. Started up as nothing, now it's good and it's all on you. Them see a dark road driving up the hill. Looking at the girl, hand barely on the wheel. Got nowhere to go, but we can take it slow. How you brought me home, I guess I'll never know. It's all on you. I got my kicks from you. Hij is even de ding aan het pompen. Oh ja, gaat wel. Was it fun? Yeah, it was fun. We're looking forward to it. Good. We're about to. Nice. Oh, let's go. All right, my man. What's going on? Where are you from? I'm from Holland. Holland? Yeah. Same? Yeah. How was the ride? The Or was ride just bringing us champagne? No, you guys can't be out here. You guys Can't be out there. Let's go. Do you have a YouTube channel or anything? Yeah, I have a YouTube Oh, well, channel. I'll subscribe. Wiep wiep. Wiep wiep wiep. Doe doe doe. Wee. Was leuk hè, Siem? Ja. Was fucking vet. Ja, dat was een vogelvlucht vluggie. Helikoptervlucht vluggie. In vogelvlucht. Ging wel snel voor mijn gevoel. Maar het was ook niet super lang. Maar lang genoeg. Even denken hoor. Het is vandaag zondag. En vanavond gaat het sneeuwen.
Oh ja. Als het goed is. Oh. Dus we krijgen een totaal ander aanzicht van de stad hopelijk vanavond en morgenochtend. En die dagen daarna nog. Nou, het is nu 32 graden. 32 graden inderdaad. Fahrenheit. Maar ja, vannacht dus niet meer. Goed verhaal. De helikopter was super vet. We gaan even wat eten. En ja, vanavond, wat gaan we vanavond doen? We hebben in principe niet zoveel te doen. Sneeuw kijken. Sneeuw kijken inderdaad. Sneeuw kijken met wat koffie, bier en lekkere dingen. Goed idee. En dan kunnen we morgen of maandag weer hard aan de slag. Ja, we moeten nog naar de Boon. Oh ja. We moeten nog naar Millennium Park. Misschien nog even kijken hoe duur die 360 op de Hancock Center is. 360. Ja, dat vertelde meneer de piloot. Ja. Wat was het ook alweer? Je hebt de Hancock Center, die andere grote toren. Met van die ramen. Oh ja, dat kon Die ja. ramen die gaan kennelijk ook zo naar buiten. Ja, Dus dan gaan we dus ook over de stad. ja. Top. Dus nog leuke dingen te doen en hard werken natuurlijk. Dat moeten we ook niet vergeten. We moeten heel hard werken. En ik heb een mooie foto. Simon heeft een mooie foto. Ja. Mooi, mooi, mooi. Helemaal mooi. Oké, goed. Doei. Doei. Blue and Brown Line trains at Harold Washington Library, State and Van Buren. We hebben Panda Express gehaald. Chinees voedsel. Lekker. Lekker. Dan gaan we lekker oppeuzelen. En even kijken of we vanavond iets gaan doen. Ja. Misschien wel, of misschien niet. Vast wel. ieder Kijken geval hoe wat- ver we met de trein kunnen. Zo ver we met onze dagkaart kunnen, daar gaan we heen. Ja, we hebben namelijk een dagkaart. Die moet natuurlijk optimaal benut worden. Ja. Oh, en Trump staat weer voor de deur. Oh. Nou, we zijn er. Eet smakel-like, zeggen we dan. Mijn camera doet een beetje niet wat ik wil. Zo, hallo. Ja. Goedemorgen. Ik bedoel, goedemiddag. Het is alweer 1:30. En we gaan naar de Chicago Bone. Toch, Simon? Ja! Yay! Nee, we gaan de Bone even bekijken. De Spiegelboom. Lekker infinity shot, zo. Maar het heeft gesneeuwd vannacht, zoals je ziet. Ik heb een timelapse geprobeerd te maken, maar mijn camera is halverwege uitgevallen, dus dat is niet gelukt. Helaas. En ik moet weer hoesten. Oké, laten we gaan. Toch, Simon? Yay! Yay. Eten. Then it's all